De actiegroep Mega Windmolens Nee had een rapport uitgelitten dat benammen schoon is naar hoe het proces gaan is. Is er bij gelijks genoeg type van windmolen op deze locatie? Hier is het plan Wienpark Zeedijk bestempelen als A-locatie. De adviesgroep Friesland voor de Wien vindt dus dat hier mega windmolen komen kennen. Het nieuwe rapport is daar vernietigend over. De conclusie is eigenlijk heel vernietigend voor Friesland voor de Wien. Eigenlijk zijn alle wet en regelgeving daarin overtreden. En vinden wij dat dit nooit werkelijkheid kan en mag worden. De bezwieren hielden net alleen nog voor de locatie Zeedijk, maar nevens de stichting Verhiel Noordwest-Friesland. Er is net genoeg draagvlak voor en dat mat al, oors is er sprake van onbehoorlijk bestuur. Ik al vergaderen provinciale steden nou over de windmolenlocaties. Van zo'n denkt net dat de handtekenactie te let komt. Het is niet te laat, het besluit moet nog genomen worden en tot die tijd kan het alle kanten op. Mocht dat wel doorgaan, wat doen jullie dan? Wij denken dat de kans klein is dat alle plannen van Friesland voor de Wind een doorgang kunnen vinden. Gewoon omdat er zoveel fouten in het rapport staan. En oors stapt de stichting naar de rechter. Ze haast type van het Hazer College. Dat wil de mega windmolen een eindje verder van Hazer bij de Oorsluitdijk.